Dat is een rood. Hij is vanaf. Kijk op je. Jij staat daar. Ik heb dat van jou slip. Je kan weer niet op, man. Je hoeft daar niet. Mag niet kijken aan het Dan wat een keer je vliegt. Right, dat is nog een beetje grap. Jij moet naar het is jij voor mij. Oh, dan lijkt die ook. Het is niet aan mij niet. Ja, kom maar, daar. Ik heb 10 keer regel. Dat weet je al een keer weg. Mag die hier. Ja, doe het nog, anders kom je terug. Ik ga terugkomen. Kom die hier. Op die rijtje aan terug. Schop hem met je voet, man. Dan weet ik hem nog niet.